Regimentgenoten, achter ons ziet u het vernieuwde heimbetrieb. Daar zijn we ondanks corona de afgelopen maanden druk mee geweest, om twee redenen. De eerste reden is het verbinden van het regiment met het bataljon. En de tweede reden is om het meest uitgezonden bataljon van de Koninklijke Landmacht te voorzien van een thuishonk waar ze recht op hebben. De BA neemt u mee door het nieuwe heimbetrieb en laat u de details zien. Oké, laten we beginnen voordat we het heimbetrieb binnengaan met de twee lampen die we hier zien. De historische collectie heeft onder leiding van Jan van Omme er heel veel tijd en effort in gestoken om deze te restaureren. Ze zijn afkomstig vanuit Zeedorf en we hebben nu weer een nieuwe perfecte plek gekregen op het Oorschotse. In zijn algemeenheid is er heel erg veel aandacht geschonken aan het gebouw en dan praten we vooral over de vloeren, de wanden en de plafonds. Maar als het dan klaar is, moeten we natuurlijk ons eigen karakter terugbrengen in het gebouw. Nou, om maar gelijk te beginnen in de hal. De oude beretkast, afkomstig uit gebouw 200, waar vroeger de onderofficiers was, hebben we van de historische collectie teruggekregen en heeft een gedenkwaardige plek gekregen in ons heimbetrieb. Waar alle kaderleden natuurlijk netjes hun beret op kunnen hangen, want alle Limburgse jagers zijn uiteraard te vertrouwen. Ik stel voor dat we de hoofdruimte ingaan. In de hoofdruimte aangekomen zien we al uiteraard gelijk dat het plafond, zoals ik al zei, een nieuw plafond, de kleur heeft gekregen, een van de kleuren heeft gekregen van het regiment. Kamuzijn rood. Nieuwe vloeren. Een vergaderopstelling, voor als we hier extra ruimte voor nodig mochten hebben. En natuurlijk lage zitjes, wanneer de vergaderopstelling opgesteld is, om ook gewoon tijdens vergaderen onder het genot van een bak koffie even bij te kunnen kletsen met elkaar. Als u naar die zijde kijkt, dan ziet u hoe we heden ten dagen proberen het bataljon en het regiment uit te dragen naar de buitenwereld toe. Wat zien we verder nog terug? We zien verder terug natuurlijk de oude schildering, afkomstig uit de historische collectie, met het regimentsembleem. Met daar tegenover het wapen van Limburg. Als ik dan verder doorloop, dan zien we hier uiteraard een foto van het vaandel. Daar tegenover een foto van het monument. Daarbij ziet u het audiobureau van de kolonel Antoni. Met hierop het gevallenenboek waarin alle gevallenen van het regiment genoemd zijn. Zodra het heimbetrieb in gebruik is, zal een bladzijde in het gevallenenboek omgeslagen worden. Tevens zal dan de regimentskaars ontstoken worden. Dit om natuurlijk stil te staan bij de mensen die ons gedurende 1813 tot heden ontvallen zijn onder de vlag van het regiment. Verder hebben we de bar verplaatst van de ene zijde van de ruimte naar de andere zijde. Deze hebben we op maat laten vervaardigen. Wat noemenswaardig is natuurlijk dat al het houtmateriaal wat vervaardigd of gebruikt is, allemaal natuurlijk eikenhout is, omdat dit natuurlijk ook terugkomt in ons eigen regimentsembleem. Dus zowel het bureau van de kolonel Antoni, als de lijsten, als de bar, ja, zijn van eikenhout gemaakt. Nou, wat zien we nog verder hier? Een nieuwe geluidsinstallatie, bijbehorende boxen en verlichting. Want hard werken is hard ontspannen, dus we moeten ook ter zijn tijd een feestje kunnen maken. Nou, daar hebben we natuurlijk muziek en licht voor nodig, dus daar is ook over nagedacht. Dan wil ik jullie graag uitnodigen om mee te verplaatsen naar achter. Iets waar we misschien wel het meest trots op zijn, is natuurlijk het heilige der heiligen, de raadskamer. Ook natuurlijk hier plafonds, vloeren en wanden, maar waar we ontzettend trots op zijn is een handvervaardigde eiken regimentstafel met daarin het oude opgelegde vaandel van de Limburgse jagers. Ik denk dat we kunnen stellen dat wanneer we bij elkaar komen met de regimentsraad, de stichting, de veteranenvereniging, we een uitmuntende plek hebben om met elkaar regimentszaken te bespreken. Zijn we nou klaar? Nee, natuurlijk niet. Een opstelling is nooit klaar. We missen nog gordijntjes, we missen nog een beamer, we missen nog een scherm en we missen jullie. Want zonder publiek komt het heimbetrieb nooit tot leven.
Maar ik ben er wel bijzonder trots op datgene wat door het bataljon is gepresteerd in deze korte tijd. Ik hoop dat jullie ervan kunnen genieten in een tijd zonder corona. We missen nog een tijd zonder corona. Dank je.